De 5e editie van de Bonifatius Cup wordt georganiseerd door Bekwik en VV Dokkum. Burgemeester Johannes Kramer opende het toernooi. Ja, wat fijn. Hè? Het zin is erbij, het veld is green, de loft is blauw, de bal loopt op een stip en de kennen we ballen worden toch eens jonger rijden. En dat is natuurlijk fantastisch. Ja, want die zijn krijgt al van wie Noors buitenlandse clubs, ja, die kennen helaas net aanwezig zijn. Wel clubs uit Nederland, een van de weinige evenementen wat trok niet in ken, ook in de regio natuurlijk. Ja, dat is echt hartstikke mooi bij. Hè? Ja, het is hartstikke mooi dat dat kent, dat de organisatie er komen door het om. Het zit natuurlijk een tarieringstiert in dat ze dat goed oppakken moeten. Maar het kan nou wel leiden. Dus er zijn zo'n 24 teams van zo'n liefst 20 clubs, meen ik. VV Dokkum en Bekwik organiseren dit. Ja, en de band hebben natuurlijk wel wat balie kennen. Maar ja, echte wedstrijden om het te echi, om het samen te zeggen. Ja, die hebben ze natuurlijk een jaar lang net hand. Nou, Jood kennen ze sportiever even de kracht meten. Spietig genoeg ben dus Engelse en Duitse vrienden net bij. Dat hier natuurlijk ik mooi het EK in de achterholen. Wel even een leuk internationaal tintje. Maar ja, we hebben bijvoorbeeld ook de Bondboys uit de Haaksbergen ben Erik. Nou, dat is de oude club van Erik ten Haag. Ik net de mensen. Dus ja, ik hoop wel dat er nog wat sportieve strijd is voor de jonge heren. Ja, en het waar zit mij. Dus wat dat betreft is het al een geslaagde dag. Het kan hem worden. De 5e editie van de Bonifatius Cup staat hier. Ja, eindelijk wel los. Hè. Voor hier koert net. En ook, ja, prachtig mooi waar. En je staat er nou hier voor het eerst bij. Ja, ik ben echt heel blij mee dat het kan. De Bonifatius Cup, een van de weinige toernooien hier in Noord-Nederland wat ik zien heb. En we kunnen toch er ook in. Dat is echt hartstikke mooi. Ik krijg de opening gewoon. Maar die energie viel gewoon. De band had er gewoon zoveel zin in. En ja, daar doet het voor. Hè. Voetbalbeleving voor de jeugd, dat is de Bonifatius Cup. Dus echt heel blij mee. Ja. Ja, en dan clubs hier uit de regio. Die hier in de regio cup hier ze natuurlijk wat. Ja, dat ben een paar wedstrijdjes. Ja, nou een mooi toernooi als afsluiter van dit kwarte seizoen toch. Ja, dit is toch oors. Er speelt echt in oorclubs in Bondboys, bijvoorbeeld uit Haaksbergen is erbij, CVV uit Amersfoort, VV Heerenveen dus, en teams uit Grains. Ja, dat is een mooie uitdaging en we maken er gewoon echt poolwedstrijden spelen en knock-out wedstrijden. Dus het is echt de echte voetbalbeleving, Champions League, WK, dat gevoel waar we erbij en ik nou ja, alle jaar vlag vertonen en dat soort dingen, muziek erbij. Dus ja, een prachtig dag wordt het voor mij, zit ik heel voor. Ja, want het is natuurlijk een hele organisatie en je doet het net alleen. Je organiseert dat samen met VV Dokkum natuurlijk. Ja, klopt. Het is een initiatief van VV Dokkum en Bekwik Dokkum. Het is het 5e toernooi wat zaast. En ja, we zijn wat op elkaar inspelen, we aan het draaiboek en dergelijke. Dus dat merkt wel dat het soepel gaat. Maar het is een hoop geregeld. Ik ben juist er heel druk bezig geweest natuurlijk, maar het begint al in het najaar. Hè. Iedereen uitnodigen, alle tarierings. Maar ja, wat ik zeg, krijgt er zelf ook vol energie van als dit weer juist en daar doet het voor. Dus super mooi.